Dat was niet goed, 16:07. Door de zon zie ik het scherm eigenlijk bijna niet meer. Maar het is de 16:07. En hier kijken we naar Hannes Gerol. Ja, mooi gedaan. Ook een prima sprong. En daar komt Mert Brandsma. En dit lijkt er inderdaad weer goed uit te zien. Gaat wel wat uit de richting. Wat dat betreft zitten ze goed in de wedstrijd. Kijk of ze het verder uit kunnen bouwen. Hier komt Sietse Kopma, Kan hij net die top pakken en dan een mooie sprong? Oei, volgens mij komt hij net te kort. Maar het is natuurlijk een prima sprong. Kan hij nog? Kan hij zich plaatsen voor de top 5? Gaat hij zich plaatsen voor de top 5? De insprong is niet goed en dan die afsprong. Kijk, dat was die aan. Zo. En dat heeft Isbjörn Kalen even nodig. Ik versta het niet, maar kijk, dit is weer even waar Isbjörn Kalen op zat te wachten. Want soms heb je inderdaad zo'n sprong even nodig, zodat het tussen de oren, het mentale stukje, dat dan weer even 52. Eerst gaan we kijken hier naar Aaghulde. En die heeft de stap weer op een goede punt staan, krijgt de tijd om te klimmen. En gaat voor een stukje verder. Ja, prima gedaan. Zit goed in de wedstrijd. En die gaat inderdaad van 1914 inderdaad hier weer een stuk verder. Mooi gedaan. Bij die 15 meter 52. Die komt Mark van der Wal. Die sprong is inderdaad goed. Die is heel erg goed. Kijk, en dan gaat de rest inderdaad ook vanzelf. Ja, dan gaat hij hier voorbij de 16. Prima gedaan voor Mark van der Wal. En dan kijk ik even naar het schansrecord, Mark. 16 meter 55. Nou, 50. Die kijken naar die Joop Tindernoten. Joop Tindernoten. Ruikt inderdaad en dacht hij toch. En dat doet hij. Ja, kijk. En dat was hij dan al. Het wordt inderdaad een drillsterfinale. Met Jan Teere, Jarno en Jos. En die 18-11. En daar komt Wietse Ruiter. En moet je kijken. Ja, dan is dit wel heel natuurlijk. Ja. Dan heb je inderdaad gewoon even een mazzeltje inderdaad. En daarom ook even een schouderklopje voor de beker.